Wat je ook meteen merkt is, er is mooi weer voorspeld met de paas. Dus boekingen komen weer binnen. Na een weekend van tariering binnen de eigenaars van camping Simmerwille in Kollemersweg klaar voor het nieuwe campingseizoen. We hebben heel veel zin in aankomend seizoen. Vorig seizoen was natuurlijk het eerste seizoen wat we draaiden. Dat was een beetje kijken hoe gaat het en wat komt er op de camping. Er moest heel veel gedaan nog worden, heel veel verbouwen. Dus dat ging ook nog een beetje door tijdens het seizoen. We zijn nu natuurlijk de hele winter hebben we weer doorverbouwd. Dus het is nu wat meer klussen zijn klaar. We hebben deze hele komende week de huisjes volgeboekt gekregen. Die wij in de winter allemaal klaar hebben zitten stomen. Dus voor de verhuur zitten we goed. Nou ja, de tentjes en kamperen is natuurlijk nog een beetje vroeg. En alle seizoensgasten die hier een plekje hebben zijn ijverig bezig geweest. En zo leidt de camping onder andere van de Zweg er kreers bij. De laatste puntjes worden nog op de i-zet, maar al met al is de zaken er goed hinnen. En gasten van de camping zeggen vaak haar een eigen uit. Mensen zijn altijd heel blij, verrast door de omgeving. De meeste mensen gaan in Friesland naar de eilanden of de Waddeneilanden of de meren. En de vakantiegangers die hier komen, die hebben altijd zoiets van zo, wat is het mooi in de wouden. In de aankomende weken komen de eerste tientallen gasten nog weer naar de Zweg. Een van de handige upgrades, elk huisje had een eigen naam. We raakten altijd een beetje in de war, want we zaten altijd van ja, dat huisje daar en die staat naast die ene, weet je wel, tegenover die. Dus Brigitte dacht van nou weet je wat we doen, we geven alle huisjes een naam van onze dieren die we ooit allemaal gehad hebben. Dus we hebben Kira, Nero, Pum, Julio, Jack, Lou, Lulu, Pump, noem maar op.